door het aftreden van de koningin en het aantreden van Willem-Alexander als koning, krijg je nu de discussie over de koningsboom. En dat hoort ook in Leeuwarden, want de Oranje-Nassau-familie stamt af van Johan Willem Frieso. En die komt hier vandaan, dat was de Friese stadhouder. Je zou zeggen dat kan geen toeval zijn, de koningin heeft er vast rekening mee gehouden. Nationale Boomfeestdag, dan treed ik nu af en dan kan Willem-Alexander hier in zijn oerstad de eerste Willem-Alexander boom krijgen. We gaan hem planten op Koninginnedag, de Kroningsdag, 30 april. En dan komt hij voor het beursgebouw. Joet wordt het tal van orenbjemmen planten. In totaal maar liefst 115.000. Troch skwalbaan uit heel Nederland. Het is heel belangrijk dat kinderen gewoon in contact komen met hun omgeving. Zeker vandaag de dag leven kinderen in een veel luxere samenleving. Altijd binnen, altijd warm, altijd wel weer met die spelcomputer aan de slag en filmpjes en dvd'tjes kijken. Maar gewoon in de natuur bezig zijn, zodat het vroeger nog veel natuurlijker was. Ja, daar moet je wat meer bij sleuren. En daarom doet Boomfeestdag dat nu al 56 jaar. In Techem sammel je haar 500 skwalbaan voor de nationale Boomfeestdag. En dan eindelijk maaien de band de skeppenbroeken. Nationale Boomfeestdag. En wat is dat nou eigenlijk? Nou, dat is dan dat we de bomen, dat we vertellen en laten zien wat voor bomen eigenlijk, wat bomen eigenlijk zijn. Of ze vooral lucht geven. Wat leren jullie allemaal op school over bomen? Nou, hoe ze water uit de grond halen. Hoe doen ze dat dan? Ja, de wortels, als het regent dan gaat het allemaal in de grond, het water. En dan zuigen die bomen het dan weer op. En waarom is het belangrijk om veel bomen te hebben? Nou, dan krijg je veel zuurstof. Omdat het dan goed voor de wereld is.